Breda Nu. Je weet het meteen. Het EK vrouwenvoetbal is begonnen. Bredana René Kloet volgt het vrouwenvoetbal al jaren op de voet. Verslaggever Thomas sprak met deze grootste fan van de Oranje Leeuwinnen over zijn passie. Ja, mijn passie is ontstaan door mijn voetballende dochter die vanaf 6-jarige leeftijd op meisjesvoetbal ging. Er was nog geen eredivisie, er was nog helemaal niks. En ik heb toen gemerkt dat die zo ondergeleerd werden, de meisjes. Ze werden op een achterafveldje weggezet. En als het een beetje regende, dan belde de trainer af van we gaan vandaag niet trainen en dat soort zaken. Dus die onderwaardering, dat stoorde mij enorm wat dat betreft. En voor lieve leven ben ik er zelf als vlaggenist aan de gang gegaan. Ben ik trainertje geworden. En 9 jaar geleden is het Eredivisie Vrouwen begonnen. En toen waren de websites dus enorm populair buiten het Facebook gebeuren om. Toen heb ik mij aangemeld bij Vrouwenvoetbal Nederland. En toen ben ik daar verslagen voor mogen maken en wat foto's mogen schieten. Dit jaar vindt het EK in eigen land plaats. Alle poolwedstrijden van de Nederlandse Leeuwinnen zijn uitverkocht. En alle wedstrijden worden live uitgezonden op NPO 1. Dit is gewoon een moment waar ik gewoon mijn traan over mijn wang kan laten lopen. Want die waardering hebben ze eindelijk, die meiden. Weet je wel, en die vrouwen. En gesteund door straks een gigantische oranje mars. En het hele land op zijn kop. Het hoeft niet naast het mannenvoetbal zo groot te zijn. Maar die waardering die willen we zo graag hebben. En dat met mannenvoetbal is te hard. En je wordt heel vaak onderuit gelopen. Het is nog zo schoon en ze kunnen het. Ik geniet er heerlijk van. Dus op 16 juli zien we jou klapperen in het stadion Nieuw-Galgenwaard. Nou zit het dik in en ik pink wel even een traantje weg, stiekem. Wat verwacht je van de Nederlandse elftal zelf? Ja, in mijn droom is het gewoon zo van, laat ze alsjeblieft groeien in het toernooi. Laat ze tegen Noorwegen alsjeblieft minimaal gelijk spelen. En laat ze gewoon tweede eindigen in de groep. Achter Noorwegen en dan Denemarken en dan België of andersom. Breda Nu. Je weet het meteen.